Lang geleden woonde in de moerassen van Schellebelle een vrouw die maar één oog had. Het stond in het midden van haar gelaat, iets boven de neuswortel. Daar. Lelijk was dat niet, maar tamelijk ongewoon. Vooral omdat men daar in de omtrek nooit iets over cyclopen had gehoord. De vrouw trok zich dan ook steeds dieper in de moerassen terug en leefde van waterhoen en lisbrood, dat er voldoende te vinden was. Als ze de jager op waterwild onverwachts ontmoette, trok ze snel een kap over haar hoofd. Zekere dag gebeurde er iets vreemds dat haar nog nooit overkomen was. Gelijk aan de appelaar een rijpe vrucht, ontviel haar een kind. Hè? Ze dwaggelde eromheen alsof het een te hete kastanje was. Toen ze het eindelijk in het gezichtje keek, zag ze zich aanstaren door één enkel oog, dat in het midden van het voorhoofd stond. Daar. Ze liep zo zot en zo gelukkig dat ze in de eerste prille dagen van de nieuwe lente, het was nog in het begin van februari, weer al bevrucht was geraakt. Misschien verlangde ze wel onbewust het hele moeras met cyclopen te bevolken. Maar toen de laatste dagen van de herfst naderden en de tijd was gekomen om de vrucht af te werpen, werd ze zeer ongerust. Ze trok zich voor zichzelf terug, diep in het schor, en baarde er. Weer durf ze bijna niet toekijken. Ze verwachtte zich aan juist alles. En toch bleek het iets nog straffer dan haar verbeelding. Het kind had, zoals alle boeren en hun zwijnen, twee ogen in het hoofd. Maar bovendien, zoals haar zusje, een cyclopenoog, iets boven de neuswortel. Hè? Besluiteloos bleef ze dit tweede kind aankijken. Is dat nu van meerder of van minder kwaliteit dan het eerste? Vanaf nu liet ze zich niet meer zo zot en wild bevruchten als vroeger. Ze plukte haar lisbrood met trager bewegingen en zat dikwijls verloren voor zich uit te staren. En toen een derde kind verscheen, toen is het nog aan toe, had de toad gewoon twee ogen. Gaat verdekken. Ze noemde het eerste meisje Cycloop. Hallo, ik ben Cycloop. En het tweede Trikloop. Hallo, ik ben Trikloop. De derde echter gaf ze geen naam. Ze zei altijd maar die daar. Hallo. Cycloop en Trikloop dachten op den duur dat ze die daar heette. Zij stalen haar het lisbrood uit de mond en trokken steeds opnieuw haar rokje van gevlochten grasstuk. Zo liep die daar immer naakt en met een buik die grommelde van de honger. De hele dag was ze in de schorre op zoek naar iets eetbaars. En zekere dag wist ze de hand te leggen op een kaboutertje. Het had een vet buikje, dat jammer genoeg bedekt was door een lange dichte baard. Ze moest die eerst wegplukken, vooraleer hem naar de mond te kunnen brengen. Jij hebt goesting om mij op te eten. Hè? Wat? Is dat van de grote honger of zeg jij geil? Over zoiets had die daar nog nooit nagedacht. Dat is alleen omdat mijn buikje tegen mijn rug plakt. Ja, uw buikje. Dan weet ik iets veel beters voor u. De boom des levens. Oh. Die komt tevoorschijn bij het minste toverwoord en daar groeien de lekkerste vruchten. Hè? Echt? Ja, wacht. Ik zal het minste toverwoord een keer in uw oor fluisteren. Oké. Ja, dus... En inderdaad zag ze te midden de schorre de levensboom zwellen en steeds groter worden. Ze klom erin en at tot ze zo verzadigd was dat ze dik en vet weer op de grond viel. Ja, zwart. En als je hem weer kwijt wilt, hè, de boom des levens, dan roept hij gewoon papke met rozijnen, boomke mag verdwijnen. Ah. Cycloop en Trikloop merkten wel dat die daar veranderd was. Vroeger dwaalden haar twee hongerige ogen in alle hoeken en gaten rond op zoek naar schrale restjes. Nu lag ze steeds ergens op haar rug met lome blik te soezen, voldaan in haar naaktheid, de luie benen open en rond de blinkende navel een glimlach van welgedaanheid. De moeder keek die daar verbitterd met haar ene oog aan.
Nooit had zij zelf zo naakt en zo prettig met armen en benen opengespreid gelegen, gelijk een die zich aan God en de wereld niet meer gelegen moet laten. Maar wat is dat nu toch met die daar? Cycloop, loop dan een keer achter. Ik heb zo'n zin in een koffie chocolade. Ja, Cycloop, nu! Die daar haastte zich gauw de schorre in om alleen te zijn en het minste toverwoord uit te spreken. Maar argwanend keek ze zo nu en dan om en ontdekte dat Cycloop haar gevolgd was. In plaats van de boom te laten verschijnen, vlijde ze zich in het natte gras en zong. Wat ik daar zie, is dat een konijn of een koe? Ik denk een hinder, maar mijn oogsken is moe. Dus moet ik slapen, zeven slapen, maar vraag mij niet hoe. Zo viel Cycloop in slaap. Dan verscheen de boom des levens, waaraan nu kopjes chocolade groeide. Die daar klom erin en vulde haar buikje met de heerlijke drank, terwijl ze af en toe ook een rozijnenkoek plukte. Ze verzadigde zich tot ze met haar blote billen en nog iets meer in het gezicht van Cycloop kon vallen. Toen Cycloop weer thuis kwam... En? Ik kon niks zien. Wat? Die daar zat met haar... Wat? Met haar... Wat? Ja, met haar rondeel in mijn gezicht. Gadverdikke! Cycloop, volg jij haar een keer? Oké. Ik heb zo'n zin in koude koningsoortjes met sla. Ah ja? Dan slaap ik u achterna. Doe nu oogske toe, want nu oogsken is moe. Wat ik daar zie, is dat een konijn of een koe. Die daar zong haar zus in slaap. Ze wist echter niet dat triklopen in hun slaap hun beide ogen sluiten, maar het derde oog laten openstaan. Toen die daar volgepropt was met koningsoortjes en huiswaarts keerde, kon haar zuster alles vertellen wat er gebeurd was. En? Dat is vezelen. Ja. Een koe is niet goed. Ja. Boom. Ja. Gritsel. Ja. Koningsoortjes. Ja. Dat was het. Die daar werd bont en blauw geslagen om het toverwoord te lossen. En toen dit niet hielp... Kom, binnenlopen! Liet moeder een dikke kruispin los. De boom stond nog niet helemaal of de drie zaten er al in. Ze propten alles in hun mond wat erin te krijgen was. Toen plots... Papke met rozijnen, boomke mag verdwijnen. De boom werd snel kleiner en samen met hem ook de moeder en haar zusters. Die daar zag nog even de wegschrompelende cycloop die bijna belachelijk kleine benen kreeg en een venusheuvel zonder split, gelijk bij een pop. Het laatst van al was Cycloop te zien, die nog getracht had zich uit de boom te laten vallen. Zij hing ondersteboven aan haar voeten vast en keek zeer vreemd en zeer angstig al haar ogen uit haar hoofd. Voilà, en nu laat ik de boom des levens nooit meer verschijnen. Op de eigenste plaats waar haar familie verdwenen was, hurkte ze neer. En zo liep ze rond in de moerassen. Ze kreeg de naam Schellebelle. En, zoals vroeger haar moeder, voedde ze zich met lisbrood en waterhoen. Ook kaboutertjes waren welkom, maar ze gunden hun geen kans meer haar nog te bepraten. Spijtig. Echt spijtig. En als een man haar over de boom des levens sprak, slikte ze die in. Met huid en haar.